Het hebben van een biometrisch paspoort betekent nog niet dat Surinamers visumvrij zullen kunnen reizen naar Europa. Dit benadrukte minister Albert Ramdien van Buitenlandse Zaken, International Business en Internationale Samenwerking vandaag in de Nationale Assemblée tijdens de behandeling van de ontwerpwethoudende regels omtrent reisdocumenten. Voor het visumvrij reizen zal een aantal zaken in orde gemaakt moeten worden. Eén daarvan is het indienen van een officieel verzoek aan de Europese Unie. Dat is nog niet gebeurd. Wij wachten op de afronding van deze wet vooraleer we die stappen zullen ondernemen. Daarna zullen wij onderhandelingen voeren met de Europese Unie en er zal gelobbyd moeten worden voor het aangaan van visumafschaffingsovereenkomsten met de 27 landen die onderdeel zijn van de Europese Unie. Ik kan u wel vertellen dat informeel en soms ook formeel wij kenbaar hebben gemaakt aan de Europese Unie, de verschillende landen met wie wij gesprekken hebben gevoerd, dat het in de bedoeling ligt nadat deze wet is geaccepteerd, het formele verzoek aan de Europese Unie voor het visumvrije reizen naar de Schengenlanden te realiseren. Inmiddels is dat besproken met België, met Frankrijk, met Spanje en ook met Nederland. Ramdien zegt dat de eerder genoemde landen er positief tegenover staan om Surinamers visumvrij naar hun land te laten reizen. Aan de andere kant heeft Suriname nog geen beleid ontwikkeld om burgers van andere landen die in het bezit zijn van een biometrisch paspoort visumvrij te laten reizen naar ons land. Met de verdere liberalisatie van het visumbeleid zal op korte termijn, zeer korte termijn, hierover wel een besluit genomen worden. En voor het kunnen afhandelen van personen met een biometrisch paspoort op zanderij, daarvoor heb je ook specifiek instrumentarium nodig. En als onderdeel van de mogelijke goedkeuring van een visumvrije reizen richting Europa zijn gesprekken gevoerd met onder andere luchthavenbedrijf Schiphol om de nodige assistentie te verlenen voor betreft de inrichting en het type machine dat wordt gebruikt, zodat wij dus biometrische paspoorten zouden kunnen afleveren hier op zanderij. De ontwerpwet reisdocumenten is bedoeld om het personenverkeer tussen ons land en het buitenland te reguleren.